De minister sprak in Heerlen-Noord en in Brunsum met bewoners, bestuurders en mensen die betrokken zijn bij de uitdagingen waar de regio voor staat. De boodschap aan de minister was telkens dezelfde. We hebben u nodig als Rijk. Ja, nee, dat hoor je elke keer. En dan is het ook goed om te kunnen zeggen dat ook in het hoofdlijnenakkoord, op basis waarvan ik aan het werk ga, er ook nieuw geld zit die gestoken kan gaan worden in het realiseren van betaalbare koop, maar zeker ook betaalbare huur. Dus dat is gewoon heel goed om te zien dat ik ook voor de komende jaren daar ook geld voor heb om die langjarige aanpak mogelijk te maken. Waarschijnlijk moeten we wel dingen anders doen, omdat er ook gezegd is, nou stop met al die verschillende potjes met verantwoordingsregels erbij. Maar wat ik hier echt wel weer gezien heb, net als op andere plekken in Nederland, dat die langjarige aanpak, dat goed is. Binnenkomen op projectbasis, mensen eigenlijk een worst voorhouden die je vervolgens niet waar kunt maken langjarig. Dat is niet de manier om dit soort zaken te doen. Het komt er echt op aan dat je dat gewoon meerdere jaren ook gewoon echt blijft aanpakken. De minister erkent dat het belangrijk is om langjarig te blijven investeren in het realiseren van betaalbare huur- en koopwoningen in Parkstad. Het geeft voor mij ook alleen maar aan en dus ook voor de politici in de Tweede Kamer, die natuurlijk uiteindelijk gaan over het geld wat wij als kabinet te besteden hebben, dat ze zich heel goed realiseren dat dit van die langjarige projecten zijn waarin we in combinatie met alle verschillende betrokkenen ook echt het goede gaan doen voor de mensen die het misschien wel het hardst nodig hebben. Maar hier zijn ook ponden, Mona.